paar jaar hebben we 2 varkens gekocht, gewoon voor de lol. Om zelf eens beestjes groot te brengen. En om een duur zaten ze in de stal. En Anton en ik gingen die messen en toen om een duur zeiden we, ja, wat gaan we doen met al dat vlees? En toen om een duur kwamen we op het idee om een varkensbol te hebben. En dan hebben we al het vlees verwerkt naar worsten, koteletten, droogworst, ham. Ik had ze zot niet verzinnen. En daarna hebben we dan het varkensbal gehouden. Wegens het succes van het verleden jaar doen we dit jaar nog eens opnieuw. Maar in plaats van 2 varkens gaan we dit jaar 3 varkens opkweken. Zodat we nog iets groter kunnen doen en nog meer mensen van ons heerlijk varkensvlees kunnen voorzien. Like onze Facebookpagina Bart en Antonies en blijf op de hoogte van onze avonturen.